We zijn in East Dulwich en daar ga ik een paar maanden wennen met mijn boys, met Dean en Sam. Maar speciaal voor u komen ze van de morgen betiet van bed, dus we zullen even zien wat ze al een beetje vinden binnen. Hey! Good morning. Morning. How are you? I'm good. You How are look so good already. Yeah. Oh, You look what time away. is Please it? come in. How are you? A little on the tired side. Dus dit zijn Samuel en Dean en hier ga ik nou ja, een paar maanden met hun wennen. En dit is eigenlijk mijn familie in Londen. Dus dit is mijn kamer. De eerste keer dat ik naar Londen ging, ging ik dus maar een week. Toen ben we één dag met elkaar, hadden ze me gevraagd, was ik even met mij te ontbijten. En toen was ik even met te winkelen. Ze we even nu te eten. Dus zo ben we heel dag met elkaar voor het west. En toen hebben we gewoon via Facebook eigenlijk contact houden. En toen ik besloten hier om waarom naar Londen te gaan voor langere tijd, toen had ik hun bellen. En toen zeiden ze, ja, kom maar wel, hartstikke gezellig. En deze voorstelling Nachtvlinder gaat ik daarover, om mijn ziektocht naar wieren onvoorwaardelijke leefde. Net het applaus van het publiek, net een vriendje die zei het is mooi, net een mem die zei het is goed genoeg. Als die bevestiging voortlittenkist en dus leven kist vanuit die liefde van diezelf en de liefde van de wereld, ja, dan ben je uiteindelijk vrij. Nou, ik ben gewoon een beetje verdrietig dat ik nog wel weer voort ga. Dus ik hoop ook dat wat ik hier leerd heb, mijn onafhankelijkheid, vertrouwen op mezelf, op mijn gevoel, net meer alles aanpassen, maar gewoon naar mezelf luisteren. Tuurlijk hoop ik dat uiteindelijk overal kan, ook weer in Friesland.